Jeppe, Trollebol heeft van Sproeten, Jux en Lol. Geef mich maar die hand en reis met mich door het land. Want in ons Limburgse land je valt van alles te beleven. En doe het in je verlindjes leven en hier doen even. Jeppe, Tippetop, de bus eine Sproetenkop. Ik mooi van kleur en de natuur. Yo Jeppe, begin nou maar met een nieuw avontuur. Hey Fluwijn, wat zit je hier sip te kijken? Ja, Jeppe, ik ben verdrietig. En zoutste ook niet. De kinderen willen steeds grotere cadeaus. En ze zijn steeds meer geïnteresseerd in Sinterklaas en de Kerstman. Ze zijn ons kerst weer helemaal vergeten. Jo, het is nu allemaal Sinterklaas en de Kerstman, hè. De kinderen van nu die geloven niet meer in 11 en sprookjesfiguren. Al duizenden jaren voor de jaartelling woonden er 11 in het Geulvallei. Het is al lang voordat het kindje Jezus wordt geboren. Niet de herders, maar 4 keersalven komt en het eerste met cadeautjes naar het kerstkind. Hey, du hebt wel een erg coole iPod. Maar ik dacht dat de kerselfen de hulpjes van de kerstman waren. Kwamen die kerselfen het eerste met cadeautjes bij het kerstkind? Dat kreeg toch niet goed geloven? Jazeker, dat waren de keersalven. En met cadeautjes, ja, dan moest ze denken aan een lekkere warme sjaal. Die kopen we aan het kerstkind. Maar ja, toen komen de 3 koningen uit het oosten met wierook, mirre en goud. Nee, het was chap choy, wierook, mille en fujong hai. Ik snap het al, exit kerselfen. Maar is dat echt waar? Jazeker, het was mijn opa en zijn broer. Die is eerst bij het kerststel gekomen. Maar ze lieten zich niet uit het veld slaan. Door de eeuwen heen bleven ze gewoon cadeautjes en kinderen geven. Ja, dat kan ik moeilijk geloven allemaal. Maar als ik het goed begreep, dan best ik dus al heel erg oud en weet ze dus heel erg veel van de geschiedenis van Valkenberg af. Jazeker, en volgende week word ik 1220 jaar. Voor mij begon het allemaal met Tybalt van Veron, heer van Valkenberg. Dan heb ik ook een sjaal als cadeau gebracht. Geloof het of niet? Tybalt die gebruikte die sjaal als luier voor zijn baby. Nou, dat is lekker zeg. Maar er worden toch meer heren van Valkenburg, hebben ze die allemaal cadeaus gegeven dan, hè? Jazeker, maar geen sjaals. En de ganse tijd later bracht ik echte luiers naar Walram de Rossen. Jongen, dat was me geen. De Rossen, die gooiden 4 luiers bij de zuiveren. En de luierzak, die heb ik hier bij me. Ja, ik heb altijd gedacht dat luiers het van onze tijd waren. Maar vertel me liever het meer over het oude Valkenberg en de kasteelruïne. Oké. Valkenberg wordt door Willem van Oranje ingenomen. Maar dat duurde niet lang. De Spaanse landvoogd hertog Alvarez de Toledo die verdreef de troepen van Oranje. Na de vrede van Münster rukte de Fransen van koning Lodewijk XIV op in de Hollandse oorlog. Oei, jazeker. Wij gaan dat kasteel en die trottoiren van Valkenburg veroveren. Compris? Om een Franse herovering te voorkomen, bleef Willem III in het kasteel in 1672 2 weken voor de kerstmis op. Met deze slag kwam er een einde aan de eeuwenlange strijd om kasteel Valkenberg en bleef alleen een ruïne over. Maar Valkenberg bleef wel belangrijk hoor. Midden in de stad, in het landhuis, daar wordt een rechtbank. Daar worden strafprocessen tegen de bokkeriers gevoerd. Van de bokkeriers heb ik wel eens gehoord, maar wie was dat eigenlijk precies? Worden rijvers die Zuid-Limburg en het grensgebied onveilig maakten. Een roversbende die zich op bokken door de lucht verplaatsen. Ze klauwden van de rijken en de armen die gaven ze met kerstmis brood en spek. Ja, lekker uur. Maar vliegende buk, wat een onzin. Maar men zei dat de bokkeriers hier ergens uit de buurt van Schinnen kwamen. Ja, dat kan wel zijn. Maar de weet toch zeker dat die bokkeriers hier in Valkenberg en de grotten zich immer school hebben gehouden? Hey Fluwijn, ik heb een telefoon. Heb ze zin om met te reizen naar de 18e eeuw, naar de tijd van de bokkeriers? Maar zeker. Maar waar moet kijken naar? Want de bokkeriers die zijn gevaarlijk. Ik ben vernemensbang.
Stop, wat is dit hier? Wem zit je? Ik ben Fluwijn de Keersalf. En dat is Jippe. Een Jippe Turkijer. Zeg maar, waar bist ik? Ik ben een bokkerier. Maar wat heb je in de zak zitten, kerelke? Dat zijn kerstcadeautjes en die heb ik speciaal voor u metgebracht. Ach, kerstcadeautjes, dat is het voor watjes. Trouwens, ik heb geen tijd voor dat gedeuns van dich. Wij gaan verroezen, nog maar zei ik hier met de zak en nu droot hij wegwezen of er gebeuren ongelukken. Doetjes, wat is dit? Wat verdorie nog aan toe, vies luiers. Als ik die weer te pakken kreeg, dan maak ik ze een cupje kleiner, maar hoe zijn ze gebleven? Ik was helemaal niet bang, hoor. Maar wie loopt dat nou af met die bokkeriers? De bokkeriers die verhuizen nog maar, zei ik. En dan kregen ze onder de maart een nieuw ruivershol. Nou, maak dich maar niet druk. Hier in Wolkenberg stingen ze uiteindelijk toch verder achter. Jazeker, Fluwijn, dat klopt. En mijn oordeel zal niet mild zijn. Bokkenrijder, gij zult de rest van uw leven vieze luiers schoonmaken. Het recht zal zegevieren. Nou, lekker zeg, maar wat hebben die Valkenburgse grotten eigenlijk nu nog met Kerstmis te maken? Ja, de Keersalven, die hebben hier eeuwenlang in gewoond. En steeds meer lui, die wisten dat natuurlijk. En die komt hier hun kerstcadeautjes halen. En daarom wordt hier elk jaar een kerstmarkt gehouden. De lui, die komen van heinden en waren met bussen tegelijk naar Valkenberg. Ja, hey, Fluwijn, loester schoot nog mee. Ik hoop toch één ding, dat ik niet met Kerstmis een vieze luier als kerstcadeau kreeg, zeg.